Hij heeft zoetroze bloemen met aan de binnenkant een beetje geel. De bladeren die kunnen nog gaan verkleuren en die worden een beetje tegen het rode aan. Dat geeft een prachtige kleurschakering. Op het moment dat je een hortensia in je tuin inzet, zet je hem in de half zon, half schaduw. En bij het planten niet vergeten te dompelen.